Gaat hij weer. Goedemiddag. Kan erop. Dank u. Dank u. Gaat net. Alsjeblieft. Frisjes. Fris, Ja. jammer ja. Goed gekleed. Toch al beter dan gisteren. Gisteren Goed was het gekleed. nog kouder. Dit nog kouder, ja. Van 2 toeren touw. Hier 2 toeren, toen is dat fietspaadje gekomen en toen hebben wij de pont gekregen. En daarvoor roeide ik altijd. Dus dan hebben ik nog wel eens mijn roeiboot meegenomen. Maar dit is wel noffelijker. Maar je kan al een beetje vrij, ook een beetje vrij zeker. Een beetje, ja. Een beetje. Een beetje. Ja. Fries. Verstaan we Fries. niet. We komen al 10 jaar. Ontjen, dat kennen we. Ontzettend, ja. Ontjen, dat kennen we. Mijn band die door je maar in het recreatiebedrijf. En ja, toen wie de burgemeester die kwam hier een keer en toen hebben we dat even nog geland. Ja, het zou wel mooi werden dat het hier kwam. En toen hebben mijn vrouw ik nog en die vond ik prachtig mooi werk. Dus het kwam helemaal op je spaatje. Kon het mooier. Ja, hoe neemt zo'n walkie-talkie is. En we hebben hier een technische man en die heeft dat hier wat erop zetten. En nou, als het dan goed is, dan druk je op de knop en dan kan ik het jaren. En dat werkt perfect. Ja, maar je moet al altijd thuis wezen. Je moet wel altijd thuis wezen en dat is ook geen probleem, want het is mooi nou. Het is een mooie omgeving hier. En volgens mij hebben we hier net een toerist, of wel? Ja, dit is een werkende toerist. Die werkt op het moment op het fabriek. Die werken. Dit is een bekende. Dit is een helemaal bekende, want hij hier al zei dat er moeders 2 is wat werk hoor. Zo, dan hebben we altijd in je gast. Kinderen op Wessel? Ja, super. Hoi Wessel. Hoi. De komst van het werk? Ja, ik ga weer werken. Mooi danken. Dankjewel. En dan maak je snel dankbaar gebruik van Poensie. Ja, het scheelt mij 10 kilometer fietsen ongeveer. Dus, Hoeveel het? 10 ongeveer, we stil wel de maar. Maar je had dan altijd even een praatje te keren? Ja, zeker ja. Ja. Dat zijn de gezellige dingen. Ja, je een beetje onderweg bent en een verhaaltje met de meesten, dan ja, dat docht wat. En als wat ben je op het pand en die te even varen, maar ja, dat maakt het ook mooi. Het is dan studeer werk werden, maar dat is het nog niet. Het is, je blijft altijd actief aan de gang. Maar ja, dan ben je er weer. Nou, heel erg bedankt. En goeie dag nog. Ja, kom ik morgen. Hoi.